hinsterrieden. Lotte is met heit en mem naar de supermarkt. Wat steert er nou voor de winkel? Een hinder. Net een echt hinder, een nepper. Maai het erop zitten? Vreegt Lotte. Het maai. Kan het hinder nou bewegen? Nee, het hinder docht niet. Der wat Jiltien, zei Lotte in. Dere. Ja, daar zit een gleuf om Jiltien te gooien. Mem ziet het in de beurs. Lotte krijgt €1. Heit en mem gaan in de winkel en Lotte maai bij het hinder blauwen. Ze gooit het hield erin en dan gaat het hinder op en del. Krek als draaft het. En dochs bloot het op zijn plak. Leuk, jer. Hudder, roept Lotte. Maar na een skoftje gaat het hinder helemaal stadiger. En dan houdt het hinder er maar op. Wat jammer. Daar komen heit en mem ek weer naar boetenta. Mooi de bjadskippen. Kom Lotte, zei mem, wij zullen weer naar huis staan. Maar wat is dat nou? Lotte steert heel stil. Ze kan haar net meer bewegen. Ze kan echt net meer praten. Lotte, zei mem, toch net zo nuver. En dan beweegt Lotte dochs eventjes. Ze wiest naar haar moeder. En dan stiert ze weer stil. Oh, zei heit in. Ik begreep het al. Wij moeten er eerst wat ingooien. Dan docht ze het weer. Boppen op het bjadskippen laait een poeder drop. Dat had Lotte al lang sjoen. Hij trouwt een dropje bij Lotte in de moelen en in een kist weer draven. Krek ze het als een hinder.